Welkom bij deze technische handleiding over de Thermomix TM31. Wij zijn Kelatos Informatica, specialisten in technische reparaties. Wij halen je apparaat thuis op, voeren een gratis diagnose uit en sturen je een offerte voor de reparatie. Geen telefoontjes, geen verplaatsingen. We zijn gevestigd aan Calle Joaquin Maria Lopez 26, Madrid. Handig, transparant en professioneel. Link in de beschrijving. Als je merkt dat de messen van je Thermomix TM31 een verschrikkelijk schurend geluid maken, kan dat wijzen op een probleem met de messen of de motor. Dit geluid ontstaat vaak door slijtage of beschadiging van de messen of andere componenten. Als je dit probleem niet tijdig aanpakt, kan het leiden tot verdere schade aan je apparaat, wat uiteindelijk resulteert in duurdere reparaties. Voor deze reparatie heb je een schroevendraaier, een vervangende set messen, een nieuwe potentiometer en wat vet nodig om alles soepel te laten draaien. Begin met het veilig openen van je Thermomix. Zorg ervoor dat je het apparaat uitschakelt en loskoppelt van het stroomnet. Gebruik de schroevendraaier om de schroeven aan de onderkant van het apparaat te verwijderen. Wees voorzichtig, want de schroeven zijn klein en kunnen gemakkelijk verloren gaan. Zodra je het deksel hebt verwijderd, kun je het defecte onderdeel lokaliseren. In de meeste gevallen is het de mesgroep die problemen veroorzaakt. Kijk goed naar de messen en controleer op slijtage of beschadigingen. Als je een probleem hebt gevonden, kun je de messen voorzichtig losdraaien en verwijderen. Let op de kracht die je uitoefent, zodat je andere componenten niet beschadigt. Wanneer je de messen hebt verwijderd, neem je de nieuwe messen en bevestig je deze op dezelfde manier als de oude. Vergeet niet om de nieuwe potentiometer ook te vervangen als deze defect blijkt te zijn. Controleer ook de kabelverbindingen. Zorg ervoor dat alles goed is aangesloten. Als je op dit punt merkt dat het te ingewikkeld wordt, onthoud dan dat wij bij Kelatos je apparaat thuis ophalen en het gerepareerd terugsturen. Nadat alles weer correct is aangesloten, kun je het deksel voorzichtig terugplaatsen en de schroeven weer vastdraaien. Zorg ervoor dat alles goed vastzit, zodat er geen speling is. Voordat je de Thermomix weer aansluit, is het belangrijk om te controleren of alles goed is gemonteerd. Sluit het apparaat aan en test of het geluid verdwenen is en of alles soepel draait. Om te voorkomen dat dit probleem zich in de toekomst herhaalt, is het aan te raden om je Thermomix regelmatig schoon te maken en te onderhouden. Controleer ook regelmatig de messen op slijtage en vervang ze indien nodig. Als je het risico niet wilt nemen om je apparaat te beschadigen, bij Kelatos halen wij het op, repareren het en leveren het thuis af in heel Nederland. Link in de beschrijving.